check 1025, hoogte 10.000 voet. Attentie de commandostralen, we hebben inkomende luchtdreiging. Antiflash dient volledig gedragen te worden. 090, misanalyse! Check out, check speed, oost. Flash, we hebben een missile inbound. Time to intercept, 10 seconden. Bird, confirm, birds away. Ze zijn aan boord van een luchtverdedigings- en commandofregat van de Koninklijke Marine. Dit geavanceerde schip, inclusief haar goed getrainde bemanning, is in staat een compleet NAVO-vlootverband te beschermen. Dat is essentieel, want het beschermen van het Nederlands en NAVO-grondgebied is de eerste hoofdtaak van de Koninklijke Marine. Om deze taak uit te voeren, werkt de marine op nationaal niveau nauw samen met andere krijgsmachtdelen en op internationaal niveau met NAVO-bondgenoten. Deze samenwerking zorgt ervoor dat de geoefendheid continu hoog blijft en dat de marine altijd paraat staat voor veiligheid zo wijd de wereld strekt. Dat altijd paraat staan is onder andere te danken aan de zeer diverse vloot. Zoals fregatten, onderzeeboten en patrouilleschepen die bedoeld zijn voor inzet tegen verschillende soorten dreigingen. En schepen voor andere taken, zoals amfibische transportschepen, bevoorradingsschepen, mijnenbestrijdingsvaartuigen en hulpvaartuigen. Dagelijks is de marine actief op de Noordzee. Van het ruimen van oude explosieven tot het beschermen van vitale onderzeese infrastructuur. Tegen spionage en sabotage. Niet-NAVO-eenheden worden geëscorteerd en in de gaten gehouden. In samenwerking met de kustwacht en buurlanden. Zo houden we de Noordzee veilig. In de toekomst wordt een groot deel van de schepen vernieuwd en wordt de vloot uitgebreid. Zodat de marine altijd en overal inzetbaar is. Dat is niet in de laatste plaats van groot belang voor het korps mariniers. Aangezien mariniers onder andere vanaf schepen opereren. Binnen zeer korte tijd kan een kleine eenheid al op de plaats van bestemming zijn. Of dat nu in een besneeuwd berggebied is, een dicht begroeide jungle of een antiterreuractie. De mariniers moeten ons grondgebied altijd en onder de zwaarste omstandigheden kunnen beschermen. Waar ook ter wereld. De komende jaren krijgen ze beschikking over nieuwe middelen en gaan ze op een nieuwe manier werken, waardoor mariniers met kleine, zelfstandige groepen kunnen infiltreren in vijandelijk gebied. Internationale veiligheid is meer dan het beschermen van het bondgenootschappelijk grondgebied. De tweede hoofdtaak van de Koninklijke Marine is het handhaven van de internationale rechtsorde en veiligheid. 70% van de Nederlandse handel komt en gaat over water. Onze havens behoren tot de grootste ter wereld. Een vrije en veilige zee waar internationale handelsroutes beschermd worden, is voor ons land dus van cruciaal belang. Zo zorgt de marineschepen samen met internationale partners voor de bescherming van koopvaardijschepen in de Rode Zee, draagt het korps mariniers geregeld bij aan stabiliteitsmissies, zoals in Irak en Bosnië, beveiligen Vessel Protection Detachment Teams grote Nederlandse zeetransporten tegen kapingen en beschikt de marine over boardingteams om verdachte schepen te onderzoeken. Om de internationale rechtsorde en veiligheid op zee te handhaven, is samenwerking zeer belangrijk. Niet alleen met de NAVO-bondgenoten en partnerlanden, maar ook met de kustwacht in het Caribisch deel van ons koninkrijk en met de Verenigde Staten. Door de continue aanwezigheid maakt de marine het criminelen een stuk lastiger en weet ze jaarlijks tonnen drugs te onderscheppen. Dichter bij huis zorgt de marine ook voor veiligheid. Want de derde hoofdtaak van de marine is het ondersteunen van lokale autoriteiten, zoals justitie, gemeentes en hulpdiensten. Zo ondersteunen marineduikers hulpverleningsdiensten en controleren zij havens op explosieven. Zorgen onze hydrografische schepen voor veiligheid op zee door het in kaart brengen van de zeebodem. En levert de marine noodhulp bij rampen. Door een veranderend klimaat zullen natuurrampen in de toekomst vaker voorkomen. Ook dan kan de marine noodhulp bieden. Niet alleen in Nederland en het Caribisch deel van ons koninkrijk, maar ook internationaal. Onze mensen moeten altijd kunnen vertrouwen op het beste materieel. De directie materiële instandhouding onderhoudt de vloot- en wapensystemen.
Ze ondersteunt ook de operationele eenheden door het leveren van goederen. Dankzij dit zorgvuldig onderhouden materieel en ons goed opgeleide personeel zijn we altijd wereldwijd inzetbaar. De opleidingen voor vlootmilitairen in Den Helder en die voor mariniers in Rotterdam leveren jaarlijks goed getraind personeel dat 24/7 paraat staat. Alle collega's bij de marine zorgen met verbondenheid, durf, vertrouwen en vakmanschap voor veiligheid op en vanuit zee. Samen met de andere krijgsmachtdelen beschermen wij wereldwijd met al onze energie en kracht wat ons dierbaar is.